Dit noemen ze hier een provinciale weg. Het is de voorloper van de weg naar de camping. Hij is slecht, maar het kan nog altijd veel slechter. En het zal ook veel slechter worden. Het lijkt alsof we snel rijden. Als je de film afspeelt, we rijden momenteel. We rijden 20? 24 kilometer. Ja, en dat wordt straks nog veel langzamer. Maar op zo'n film lijkt het heel snel. Ja, maar we rijden dus heel langzaam en straks gaan we nog langzamer dan. Als we de 10 per uur rijden, dan kunnen we het net zo goed lopen, zou je denken. Het is hier wel heel mooi, daar zullen wij niets van zeggen. Dat zie je op het volgende filmpje.